Wij zijn hier bij Vakwerk in Dokkum. Wat is Vakwerk precies? Vakwerk is een project van een buurvrouw en mij. Wij ronden hier in ons eigen straten en zeggen al die leegstaande panden. En dat vinden wij een agries voor zo'n mooie binnenstad. En al pratend met meer mensen vinden we er al hier wat van. En wij zijn wat zonder bedenken kunnen. Dus toen hebben wij contact gezocht met de eigenaar van dit lege pand. Van mij wij worstel mij in uw idee. En uw idee wie om mensen uit de regio op te zoeken, te benaderen. Mensen die iets moois kennen en maatje. Maar geen podium in de binnenstad. Omdat als je dat alleen organiseren wil, is dat vrijwel onmogelijk. Het huren van een pand, het inrichten, het bezetten van een pand, komen alweer obstakels. Dus wij bemiddelen je eigenlijk tussen mensen die een verrassend, ambachtelijk, kunstzinnig bezig zijn. Daar staat er namelijk vakwerk voor. En de eigenaren van panden die het leegstaan. En dan vregen wij een stukje vertrouwen van de pandeigenaren. Wij organiseren het vullen en dan roleren de vakwerkers om de 2 maanden. Nou, ik ben bezig met een looskip van de Wadden. Want dat zijn grote inspiratiebronnen voor mij. En ik ga er al je verschillende materialen in dienen om het diepte in het schilderij te krijgen. En omdat zoon en stro en al dat soort dingen ook altijd op het stroomwol aanwezig is, dacht ik dat er al je terug in. Ja, want die inspiratie komt dus bij de Wadden wij onder oren. Wat ben voor jou meer inspiratiebron? Reizen. Als je meer werk voor mij zorgt, dan is de ene kant de warme kleuren al je van reizen die we maken. En de andere kant de koele kleuren van Nederland. Maar altijd met een rede ondergrond. Zodat echt de warmte van Friesland en van de Wadden naar boven komt. Fok Gotland Pijlschapen. Omdat het hele mooie schapen zijn en geweldig toepasbaar voor het maken van kleding. Ze hebben een mooie gekrulde wol met grijze tinten, variaties. En het zijn soepele huiden om mooie kleding van te maken. De huiden laten we looien in Zweden en dan kunnen we ze ook laten verven en waksen. En dan komen ze terug en dan kan ik daar jassen van maken, bodywarmers, mutsen, sloffen. Wat maar heerlijk is.